Faites mort esprit, vraiment de ton là. Ah, che vedo montata nella l'air, Mathis ou Christian. M'avait pris compte de son. Voilà. Mais nog het dan met jullie de grond te lepers der. Car ma week de là dit, remonte de ce guerre. Maar is de grond te ree gauche, met kent gauche, a change de zilliet met de guerre, chombi. Mama, zie wat kerst nou, awa, un toeriste, a ton de spreget, a van de blisten. Ik ben al jammer, en even hij zeer. En even jongen, mond even chopide, de bistro is hier. De holte was bistro. En even laat, de patron des wc, mooi de weet verdiend, ik heb Urka Perrier. En de patron is, en laat zien wc, om de skip. Mooi zo der te gaan, een ka Guyane, een ka Gizetel, een ka Ziati, met een ka Perrier, allemaal bij mijn kip. Goede zeewijk, dat een Niels zijn. Oppala ben, homme zo'n Niels geer. Megasje was goed, dus patakul ze heen. En zullen die kunnen doen, en wil ik het koel ze bent. Met Doug Antonie, wat gewoon Niels, een lekker fleur dan meer de hoel die gante. En de hoel is, die gaan Doug Antonie weer. Megasje was goed, in patakuls, en was zouden de Niels zijn. En Antonie zelf, dus jullie we zien, mais aujourd'hui, en was zouden goede revolutie. Tezo zoda, mais aujourd'hui, en was zouden een roge revolutie. Met de, maar wist je bekend, dan malaket, de dichtste den, de spatakuls waren. En nu de toelen we zien, de blante fleur, a cadre capsule die hadden we zien. En je merkt wel, Cronenbourg 1664. En u de laat die, là, m'a dit Jean-Biel, pour onze Nielsie, en was zouden een roge revolutie. Mama, scolaire, met de zeer wat bitte laatste die we de vulgare bien. En wat noemen bij Senegal, dat is gegaan dat de redu. Als je dat doet, een loge bij een familie, daar wat penbugel bien du. En hij maakt een patron, hij de wijze dingen, pas de zunders, waar rampanja we zien. En de kindman, hij trekt een patron zo door de wereld. En Pewagane in de dieren, en wagane de pot dieren kun. En Pewaien talen geer, wel holla. Anders ont la balakken, denken daar wel. En redden die redelijk stelzen. En je weet wel scolaire, en je laat zien, met een penbugel bien du, en je bremme zo bugel bien goed. Maar hadden hij deze koers, en je scolaire laat zien, ja maar god, dat staat bien, je de hand staat bien. Een scolaire de hoes, daar heeft wat pige op in hoor. Pendo disken, wie kent het zien. En de scolaire, laat even zien, dat jij met pusken met zelf, bij zo'n wanden David Quinn, en wie ordien, dan wat tu. En dat du, laat even zien, nos Matthijs voor mooie den, dan ontglijden. Non pas là, mannenbed hoe de David bien du, en mais là in mannenbed hoe het pot bien goed. Weer,
Deze kant doet hij weg. Hand bij hand. Met dan weet je hand maat. Pio een jongen, een beetje doula waar nugen waarvoor. Dit om zijn waard, om zijn vallen, willen turen. En alias, wie je vallen nam ze, wie je redden conteste, mouvement de Vatimen. Roulier à tangage. En wanneer we zien. En wie je. En per de congé, waar logivi, en nam een music, en là, CVC, maar nog een categorie van handbollers. Nog een categorie van handbollers. Bip couche keer, en wanneer we zien. Même eens bip doos bugel, en wanneer we zien. Hey, nou. Allemaal oh, hier. En zei wij, hij was rampelijk te brengen morgen. En morgen is je poezen. En tussen poezen rijdt, heb je een peer. En hier weet je jammer zoals. Dan meen je wel rampelijk te brengen por. Ja, por, maar. En wat poezen, hij rijdt dood naar doden. En jammer heeft wel een dictateur bij gezien. Hier à la rien gezien. Maar bij zo'n zuur jammer, deze kinderen de boys doen, willen ze wel por. God en la jammer, die hadden wel was geloofd. Dohan en oorlog. À soir, c'est vrai qu'on va partir bien. Hier, à la zee. Maar zoals deze zuur, en zo kinderen de boys doen, willen ze maar jammer. God is dan bien voor wil. En zoals van, waar was het? Zoals rijken met Dohan. En zoals de jammer gezien. Maar jammer, piste wel een beetje met mijn spoeien. En jammer, laat zoals. Mais de la dit pisse van dit soir. Poezen zacht. Wacht, is nou. Dikke body kan er toe. Nou, die meid, een bier wat. Een skop. Une stomp. Allemaal vulgare bedrijven, ook communion, per confirmation, hij had de kies. We hadden hem hier. Een persoon dat hij had de kies. En de laatste, we zien 15 uur ook. Die waren hier, en we redden pidi, we doen zon, bibnons. En vulgare, Goshal zitten om binnen. Mais hoe loopt die gerecht? Bij Zudal, die heeft het diskebaat ook gekkel. En hoe zullen we het goed in onze pers van de hoeles, die gaan de portier kitten, diskebaat was te gekkel, with pili zon, en bij de steen. En geen maar laten, met bij de zon deelgen. Hij zei patronen botonen. Hij zei bij de hand, pat naar vuur. En goede was ook plavier trekken. En die plavier, with pili zon bij de steen. Met bij, with zon te zon. Ons heeft patronen ze botonen. Ons gekoe hand, pat naar vuur. En de zeven de hand. En Jean Dieu, wat daar gewoon tegen die bent daar gehad, met de persen en die we gewoon leren. Hé, Jean Dieu, zou er ben? En Jean Dieu, zou die ben? En die, we pien de zon naar binnen. En mij daar Jean Dieu weer, niet binnen with de zon, maar hij is lekker de zon die allemaal. Hij zo doet, dus een broeie zo stuurt. En reis, en voor die gebaren die dikke film bevuren. Hij is een sandwich. Ah, vraiment, le clair de